Ja, uitleg van het notenschrift. Ik heb twee brillen op. En Brava staat op. Dus wat kan er misgaan? Nou ja, heel veel natuurlijk. Maar goed. Uitleg over het notenschrift. Nou, de nootjes, dat zijn die zwarte bolletjes die je straks ziet. Dat zijn de nootjes. Hè? In de vorm van een noot, zullen we maar zeggen. Of ze nou zwart zijn of wit. De nootjes, die bolletjes, die hebben een vaste plaats op dit systeem. De notenwolk. Een vaste plek. En je ziet dat het vijf lijntjes zijn. Wij tellen altijd van onder naar boven. 1, 2, 3, 4, 5. Of het nou in het Chinees is of in het Frans. In het Italiaans, Russisch of Engels. Wij tellen van onder. Een lijntje, dan ertussen. Een lijntje, ertussen. Een lijntje, ertussen. Een lijntje, ertussen. En een lijntje. En ertussen. En eronder. Zie hoeveel mogelijkheden je hebt. En zo wordt alle muziek. Alle muziek van jazz en rap en noem het maar op, klassiek of Woeste Willem. Alle muziek wordt in deze lijntjes gevangen. Nou, is dat niet interessant? Nou, dacht dat wel. De notenbalk is het fundament of de basis waarop de noten worden geplaatst. Zie, lijntje tussen, lijntje 2, lijntje 3, lijntje 4, lijntje 5 en ertussenin. En de boven en de onder. De moderne notenbalk, nou zo modern is die ook weer niet hoor. Hij is al een paar honderd jaar oud. Ha! Heeft 5 lijnen en 4 tussenruimtes. En dat heeft meneer Guido van Arezzo uit het plaatsje Arezzo, Italië, heeft dat allemaal uitgevonden. Of nou ja, ja, uitgevonden, zeg maar uitgevonden. Guido, good job man. Goed. Iedere lijn of tussenruimte op de balk staat voor een witte toets op de piano. Dus hier dat bolletje, dat is nu een beetje hol. Maar hij kan ook gewoon helemaal zwart zijn. Of een steeltje aan zitten. Maar het gaat om een bolletje. Waar is het bolletje? Dat bepaalt welke noot je moet hebben op de piano. Kijk. E, F, G, A, B, C, D, E, F, G. E, F, G, A, B, C, D, E, F. E, F, G, A, B, C, D, E, F. E, F, G, A. Hé, hey, hoor je twee E's? Ja. Een hoge E, daar komt hij aan. Hier. En een lage E. Dan was ik eventjes in de war. En die kan je gewoon hier ook op het toetsenbord vinden. Hij begint hier dus op deze E. Zie, dat is de E. Dus niet van A, B, C. Nee, E, F, G, A, B, C, D, E, F. Iedere lijn of tussenruimte op de balk staat dus voor een witte toets, voor een toon. En een toon die schrijf je op en dan wordt het een noot. De sleutels geven eigenlijk aan hoe die noot gaat heten. Hè, net als een bordje op de deur van, ik heet Gerard met een bordje op de deur. Anders zou ik een meneer zonder naam zijn. Maar die geeft aan van, hey, hoe heet die? En dit is een sleutel en dat is een sleutel. Weet je al hoe die heet? Nou, we gaan even kijken. De vioolsleutel of de G-sleutel of de sol-sleutel, zeggen ze in het buitenland ook al vaak. Of De sopraansleutel, zeggen ze ook wel eens. Nou, van alles. Als je dit apparaat ziet in het Nederlands, is dat de vioolsleutel of de G-sleutel. En dat is de F of de bassleutel voor de linkerhand. En dit is voor de piano
of voor de orgel, voor de rechterhand. Rechts en links. Rechts, en deze staat er dan meestal onder. Gewoonlijk worden twee sleutels gebruikt bij toetsinstrumenten vooral. Nou, een basgitaar die speelt dus in de bassleutel. Dat komt omdat hij zo laag speelt, daar hebben ze speciaal deze bassleutel voor. Maar met piano speel je met de linkerhand en met de rechterhand die. Vioolsleutel en de bassleutel. Vioolsleutel, de G of de F-sleutel. Die staat dus altijd vooraan. Pak maar een muziekstuk, of het van Elvis Presley is, of van wie dan ook. De vioolsleutel staat altijd vooraan op de bassleutel. Als die ergens in het midden staat, dan is er iets speciaals aan de hand. Maar ga er maar vanuit, voorlopig is dat voor jou of voor jullie niet van toepassing. Eerst bespreken we de vioolsleutel, of G-sleutel dus weer. Kijk. Dat is de G-lijn. Die vioolsleutel, dat is eigenlijk een middeleeuwse G. Nou, die kunnen we niet meer herkennen als G, want in de middeleeuwen schreven ze heel anders dan nu natuurlijk. En dit was in de middeleeuwen zeg maar een G. Ik kijk er nog een klein stukje van herkennen, maar toen hadden ze allemaal tierenlantijntjes aan de letter. Nou, uiteindelijk was dit de G. Daarvan uitgaan. En het gaat om het bolletje. Ze hadden ook beter eventjes dat streepje, dat stokje weg moeten laten. Het gaat om de noot, dat bolletje. En of die nou zwart is of wit is of rood, maakt niet uit. De tweede lijn op de notenbalk, die rode lijn, waar de krul van de sleutel omheen draait, noemen we de G. De tweede lijn. Elke noot op deze lijn is G. Maar op deze lijn, door deze lijn eigenlijk, dat is allemaal G. Al gezegd, die noten hebben een vaste aanstelling op die notenbalk. Een vaste plek. De G en de volgende, die zit er tussenin, dat is de A. De noot op de tussenruimte boven de G is de A. Onthoud dat er bij ons geen noot is die H heet. E, F, G en dan begin je met de eerste letter van het alfabet. Dus je gaat niet van G naar H, maar van G naar A. Want de H bestaat wel, maar wel in Duitsland. Krijg je straks. De A. En van de A ga je dan door de lijn naar de B, tussen de lijn de C, door de lijn de D, tussen de lijn de E, door de lijn de F, tussen de lijn de G. En dan zijn er nog meer, maar later. Dan kan je ook teruggaan, G, en dan kan je terug tussen de lijn F, door de lijn E, en dan onder of tussen de lijn D. Nu D, E, tussen F, G, tussen A, B, tussen C, D, tussen E, F, tussen G. Zie, zo kan je een heleboel noten en tonen kwijt op die vijf lijntjes van Guido. Zit er bij jou een Guido in de klas? Goed. Nou, je zegt nog een keer de G, de A, opnieuw begin in het alfabet. A, tussen, gaat dus om het bolletje, vergeet dat stokje even. A, B, bolletje, C, bolletje, D, bolletje, E, bolletje, F, lekker bolletje, G. De noot op de lijn boven de A is dus de B. Onze B wordt in Duitsland de H genoemd en onze B is daar de B. Lees dat nou maar een keer door als je Duitse muziek gaat spelen. Dus, dan krijg je eigenlijk al die bolletjes op een rij. Dus die stokjes, echt niet naar kijken. De bolletjes, de noten. Hè? G, A, B, C, D, E, F, G.
Maar ja, ze liggen nooit echt helemaal naast elkaar natuurlijk. Ze liggen een beetje van hier en daar, want een melodietje gaat van hoog naar laag, naar beneden, naar hoog. En dat noemen ze dan een notenlezen. Maar dit is als ze op een rijtje zo netjes zitten. En je kan ook terugkijken natuurlijk. De volgende zou dan E, F, G weer A moeten zijn. Met de hulplijnen kunnen we dit probleem oplossen. Hulplijnen zijn korte lijnen boven of onder de notenbalk om nog meer noten te kunnen plaatsen. In plaats van dat we een hele lijn tekenen, tekenen we een klein lijntje, een hulplijntje. Dan wordt dat de A door de lijn, hè? A. Ziet u wel, het bolletje, daar gaat het om, denk ik toch om. Nou, de bassleutel, dat is de F. Dan begin je met de F te tellen. Naar boven. F, G, A, B. Hulplijntje C. En dan kan je terug naar beneden, want het is een bassleutel. Pom, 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 pom. Heel laag. Dan kan je terug tellen. Si. Nu kunnen we de rest van het notenbalk vullen met noten. Kijk. Zie. Nou, je kan het dus allemaal terugtellen. Maar in het begin is dat lastig. Dit gaan we niet doen. Die vind ik nog wel leuk. Oké. Klaar. In principe is dit notenlezen. Uiteindelijk moet je dat natuurlijk met oefeningen enzovoort erbij doen. Maar dat zien we later wel. Toedelidoki.